Ja, een beetje broeien en alles, dat deed het vanmiddag ook al wel met wat Braziliaanse invloeden. En dat kan dan heel erg mooi met samba, maar dan wel echt op de ja, klassiek Braziliaanse manier. En aan deze groep kun je dat wel prima overlaten. What does the influence of jazz do with the samba? Makes it more danceable or what? More melodious or what? Look, the groove of the samba is there always. What changed is the harmony, the way they build the harmony, the way they build the melody, the crossover. Samba betekent in het Portugees bidden, gebed of opgewonden raken. Wat past het meest bij jou? Opgewonden raken. Opgewonden raken. Opgewonden raken. Opgewonden raken. Well, when I'm sitting around the table and I'm there with the magic of the Roda de Samba, I feel every song I sing as a prayer. When I sing, I feel connection. Something higher in the sky. Now here, around oh, us, here. Here. Oh, don't here. You see Not it? There. Yeah, here. It's, oh, here. It's here. It's here. I feel the connection. Okay. From here. Let me feel too. You didn't feel it? Did you hear me singing? Yes, of course. I make a joke. I'm just making a joke. Felt. We zitten hier eventjes lekker te genieten, hè, met die samba. Hè? Ja, zeker. Die muziek is muziek van mijn land. En als ik hier ben, ik herinner van mijn familie, mijn vader rond een tafel om te zingen met een volle man. Maar ze zitten hier gewoon aan een tafel te spelen. Ja, is dat ja, Braziliaans? In Brazilië zo, bij mijn ouders ook. Bij mijn ouders ook. Wij zitten zo, meestal met een paar vrienden. Iedereen probeert zelf instrumenten te spelen. En drinken? Ja, ik drink niet. Nee. Ik hoef geen drank als muziek is. Nee, is dat nou weer gelijk? Dat is een verschil tussen de Braziliërs en de Nederlanders. Jullie drinken om te dansen. En wij dansen. Om te drinken? Ja, om te drinken. En zo was er dus toch nog een soort van levenslesje voor onze Michael via de Samba da Viviani Godoy. Ja, die moet ik even lezen, want die is echt te moeilijk om te onthouden anders. Breda Nu.